Tijdens het jongen wie er op het Lauwers College in Boetenpost 25 HAVO-studenten en 29 VWO-studenten die hun profielwerkstuk presenteren van familie, medestudenten, bekenden en de jury. Juryvoorzitter Jelle Boerema, wethouder Ach Kaspelen, vonden het nog lastig genoeg om een winnaar aan te wijzen. Ja, dat was geen eenvoudige avond. Het was best een lastige keuze. We hadden een jury van 5 personen. En om een keuze te maken, dat was lastig, want de proefwerkstukken waren van een hoge kwaliteit. Nou, ik denk wat het meeste opviel was inderdaad gewoon de inhoudelijke kennis en deskundigheid. Want ik had van tevoren ook wat ingelezen en wat vragen op papier gezet. En ook best wel lastige vragen. Maar op al die vragen hadden ze een heel goed antwoord. Je zag echt dat ze zich in verdiept hadden. Hoop deskundigheid. HAVO-5-studenten Carmen de Boer en Feline Kruining hadden net verwacht dat zij als beste uit de bus komen zouden in de beta-groep. Hun werkstuk ging over de invloed van sleeptekort op de cognitieve vaardigheden van jongeren. Iedereen was eigenlijk wel heel erg goed met een PWS. Dus nee, hadden we echt zeker niet verwacht. Nou, we wouden sowieso iets met biologie doen. En we hadden toen een beetje onderzoek gedaan, ook op Google en zo. Want we wouden, met mensen vonden we allebei wel interessant. En zo zijn we eigenlijk een beetje op dit onderwerp gekomen. We hebben vriendinnen eigenlijk uitgezocht, zeg maar, voor proefpersonen. En dan hebben we eerst mensen met 2 uur slaap hebben proefjes mee gedaan en mensen met 9 uur slaap. Zijt het ik wordt, ja, want dit is natuurlijk je eindwerkstuk. Je hebt het HAVO-4, dus je begint nog van de HAVO. Jouwt dit ook een richting van de keuze die je hem straks maakt voor het vervolg van je opleiding? Ik heb me nu eerst ingeschreven voor de studie fysiotherapie. Want ik vind zelf het menselijk lichaam en zo vind ik best wel interessant om ook mee bezig te gaan. Dus ja, ik wil wel graag ook iets in die richting ook later dan mee bezig gaan met mijn studie. Oké, en Feline? Ik weet nog niet helemaal wat ik wil gaan doen, maar ik heb ook wel het vakkenpakket met biologie, dus waarschijnlijk ook wel een studie met biologie.